Ik heb weer een sneaker binnen. Ik ga hem voor jullie weer aanpakken. Als je naar de titel hebt gekeken, dan weten jullie vast wel wat het is. Maar het is zo spannend is het niet meer. Ik heb hem bij de Off-White site zelf kunnen bestellen. Ik was een van de gelukkigen die er wel doorheen was gekomen. En ik heb hem gewoon kunnen kopen zonder bot. Gewoon manual. Tegen de normale prijs van 150 euro. In case of return, please fill out this tag. Denk het niet. Dit is de schoenendoos. Dit is met de sticker van Afwijk. Nice. Ik weet niet of je het kan zien. Maar hier staat Force op, ook in witte letters. En dan de Nike logo. En dan Air Force One. US maatje 8,5, Europees maat 42. Dus heb ik niet zo verkeerd gedaan, als zeg ik het zelf. Dit zijn ze. De allereerste Nike Off-White collab die ik heb kunnen kopen. En dit is ook gelijk een van de beste die ik heb kunnen kopen. Ik heb zo hard mijn best gedaan om de Air Max 90 collab te kunnen kopen. De Air Force One collab heb ik ook geprobeerd. Met die sneaker met Serena Williams. Maar dit. Ho. Dit had ik niet durven te dromen. Gewoon de Nike Off-White Air Force One MCA Chicago Blue Edition met de tag. Ik hoop dat jullie het goed kunnen zien. Hierna volgen natuurlijk de foto's. Maar deze pata is zo echt ziek. Lekker hoor deze. Zo, hier ben ik super blij mee. Jongens. Zo. Ah, lekker man. Lekker man jongens. Lekker. Lekker. Ah. Sorry voor mijn enthousiasme. Ik ben gewoon super blij dat ik voor het eerst een Nike of White collab heb kunnen kopen. Deze keer hoefde ik geen moeite te doen met de Nike sneaker app. Gewoon niet inschrijven met meerdere accounts. Gewoon op een vrijdagochtend wakker worden. Bericht krijgen dat ze op de Off-White site staan. En gewoon met mijn telefoon. Eén telefoon. That's it. That's it. Eén telefoon. Maatje 8,5. Helaas draag ik zelf maat 9,5. Of 9. Wie weet als ik de solder eruit haal. Maar ja. Komt goed. Komt goed. Ik ben er gewoon super blij mee dat ik gewoon mijn Nike Off-White collab heb kunnen kopen. De eerste. Dus ik hoop dat er nog vele gaan volgen. Thanks voor het kijken. Ciao.